Hey Tom, hoe is het met die Tom? Ja, gaat wel. Wel goed. Ja, ik ga net zo vol als het is nou. Ik probeer je wat in de buurt om het centrum heen wat je te maken. Ja, en wat minder in de stad te wezen. Maar ik ga 2 concerten doen. Ja, krijg. En ik ga maar 1,95. Heel maar weinig. Niks, Nee, wat voor concert had je dan? Ik ga een blokfluit bij me. Oh, ja. Ik ga 2 songs, 2 liedjes en binnen wie is mij. Mooi stukjes muziek. Ja, wie wil goed genomen? Wie een goed concert net? Ja, je kunt mij komen, een keer naar de Lietse Kerkstraat. Dan kun je me daar heren en een film als het was. Maar dan ga ik alvast en dan kom ik zo de letter bij. Oh ja, Lietse Kerkstraat, hè? Dat is misschien maar weer doorheen. Ja. Oh ja, dat kennen we wel. Ja, nou, ja, toen maar ja, geef maar vast. Heren, oké. Ja, best, dan komen we aan het model. Geweldig. Het is mooi. Ja, zeker. Ik vind het heel goed blokfluit spelen. Ik moet eerlijk zeggen, ik had vroeger ook wel blokfluit spelen, maar zo'n heel niveau had ik nog nooit hellen. Nou, ik had zelf maken deze liedjes, zelf improviseerd. En dit is een uitkwam. Ja, dat waren enorm mooier hoor, als die hier. Maar dat zal mij even luisteren. Maar dit is een eigen compositie. Ja, eigen compositie. Alles maakt zichzelf. Die muziek, ja. Ik ga €1 krijgen al, zodat het begint goed. Hallo mensen, willen jullie een mooi lied horen? Zal ik eens wat moois fluiten voor u allen? Dat is het lied, het thema, ja? Voor nou de eerste variatie. Maar wel even kwaad worden natuurlijk, hè? Maar Tom, zoek je eerst een paar euro's aan, zo. Zie je dat lezen, of zo? Ja, dat Maar er is op een gegeven moment een moment geweest, dan had je hier er al hellen. Ja, dat klopt. Het wie hier van wat hoort. Ja. Ja, ik ben Tom, ik ben net het hier. Begrijp je dat? Ja, dat snap ik wel. Ja, het wordt vervelend dat mensen te lang naar wat hier en steeds hetzelfde zitten. Ja, dat is die jongen die sa. En dan denk ik, nee, dat ben ik niet, ik ben Tom. Mag het sadien. Ja, wie ik een suggestie van een medewerkster van de opvang. Dat is iets, een mooie vrouw. Dus die zei, zo'n afspraak maken, maar ze bedoelen de kapper. Grapje, nee, ik wist wel dat ze de kapper bedoelen, maar toen dacht ik, ja, dan is die het wist. En hoe is het met die? Goed. Het zijn verschrikkelijke nachten en maanden. Als ik wakker word betiet, dan ben ik zo ziek, hè. Die skinwalkerwerk die je me verteld had. Dat had, als u het laatste filmpje had het uitknipt. Ja, ik ben het net het zinkaam, wat ik u verteld had. Ja, dat ik stalkt word. Ja, toch zo'n lieden, zo'n mensen, maar er binnen skinwalkers. Had 34 hier dwarren voordat ik in de gaten hier. Dat er geen gewone mensen binnen, maar ze had zich vergriept onder het kweeën. Het kwaad. Ja, en nou stalken ze me in aandacht, in bewustzijn. En dat maakt me zo ziek, man. Zo ziek. Dat is verschrikkelijk. En wat me helpt is een beetje bruin en een beetje wit. Mijn wit kan ik mijn brein resetten. Ja, en mijn bruin krijgt mijn lichaam bij waarom. Zo doe ik dat. Zo werkt dat. Zo werkt dat, ja.
Ja, maar dat is duur. Goed, ik had er zelfs geen les van vanzelf, dus ik hoek geen bruin en geen wit. Nee, dat begrijp ik. Maar verder ben ik bijna klaar met mijn boek. Ja, ik ga een boek schrijven over deze hele kwestie met die skinwalkers. En dat is eigenlijk het hart van de strijd op aarde. Ja, het is het tweeën. Ja, en het hebben... Kerst het verslaan? Ja, dat doen we te keren. Dan vallen ze in wiet hiepen. Ja, en door het net zo lang meer, dan hebben ze. En dan komt de orde vrood waarom. Dan draait God de Big Bang om. En dan ben we weer 11 in Shangri-La. Zo neem ik dat. Ja, daar ben je worden voor. Ja, wie op aarde wat worden. Die er aan tippen. Ja, maar meer ik niet. Ja, het is beloofde land. Het is waar ons geboorterecht ligt, waar we vandaan komen. Een wereld louter positiviteit, alleen maar geluk. Altijd een maandje in je armen. Ja, geen gesodemieter, niet ouder worden, altijd de eeuwige jeugd. Ja, nou praat ik weer Nederlands. Ja, dat gaat me iets makkelijker af. Dat vind ik te moeilijk om in het Fries. Ja, ik doe het wel aardig hè, met mijn Fries. Ja, ik het best, ja. Ja. Nou, weet je, dan was er maar even spelen. Ja, dat is... Dan zitten we weer verder in, want we zijn onderwijs en zo zitten. Maar dan kwamen we niet toevallig in. Jawel. Het eten. Was het niet eten? Ja, maar wat te eten. Ja, maar ik ga niks bij me qua eten. Nee, misschien had je een pasje. Pasje voor eten? Ja, een bankpas. Oh, een bankpas. Kun je hier een broodje halen of een bakje Du hast er wel heel dan, hè? Ja, maar dit is voor de bolletjes. Oh, dat is voor de balletjes. Dit is voor het interview. Hè? Dit is voor het interview. Oh, dat is voor het interview. In gebrek aan een tientje. In gebrek aan een tientje, maar een broodje. Ja, zo, er was een stukje ballen. Ja. Och, een broodje ham of zo. Weet je wat, zo ik jou gewoon ons het extra hield, dan geef je een broodje voor. Ja, Of we het dan weer op een doos. dat denk ik wel. Ja, daarom is. Als ik geen eten verkeerd natuurlijk, dan wordt het natuurlijk, dan verhoort het in je doos, denk Dan heb ik wel een broodje. Dan heb ik wel een broodje, als Tommy dat geldt juist. Ik moet even zien, hoor, maar ik een wat even watje, maar we hebben een krentenballen of zo. Wat, Nee, een broodje ham of zo. broodje ham, daar zit toch een man net om bij bal, toch? Ja, je toch bij de zuivelhoeken. Oh, ja? Ja? Broodje ham? Nou, ik stel een vreemd. Nou ja, maar. Geen salade hoor. Geen salade, gewoon een broodje ham. Hé, Marijn, jongen. Kaas en ham is lekker. Kaas en ham? Ja, want ik heb geen vergif. Nee, dat wordt lastig, hè? Nou, dat is weer vreemd, die een broodje ham of zo. Zo. Ja, ik hoop het goed is, jongen. Want ik, wat van even zien, joh. Zo, kijk, een servetje erbij, joh. Zo, een servetje. Lekker man, dank u wel. Ja, nou, lekker eten, dan gaan we weer verder, hè? Ja, ontzettend. Wie leuk die werd Sjen, jongen. Ja, zeker. Ja, het is Koflien, hè? Meestal vreten toch al heel vaak af. En hoe gaat het nou toch eigenlijk met Tom? De meesten met een lot begaan. Oké, nou, ik ben hier in Bonavatius. Ik kies me altijd opzieken dat er wat is. Als u mijn boek heerst, kies me gewoon opzieken. Oké, nou, best, joh. Ja? Ja, doen we dat. Nou, lekker eten. Ik hoop dat het lekker is. Ja, dit ziet er wel goed uit. Ja, ziet er heel goed uit. Ja, best. Best. Ja, hetzelfde, hè? Ontzettend, hè? Succes met het musiceren. Geweldig.